bewegen is altijd goed natuurlijk. De vereniging die heeft eigenlijk als rol in dit verhaal om mensen, om spelers met elkaar te verbinden. En of dat dan nou voetballen is, of schaatsen, of volleybal, of dammen, dat maakt dan nog niet zoveel uit. Doorschuiven, hebben we ietsjes meer ruimte. الطفل رح يتعلم من الكاراتيه أول شيء إنه هو يدافع عن نفسه. ثاني شيء بحس حاله إنه هو بيقدر يعتمد على نفسه بشخصيته القوية. Sport is een deel van mijn leven geworden. Rechts lichaam erop. Mijn emoties kan ik erin uiten. Het houdt me fit. Ik ben ermee bezig. Het is voor afleiding, voor op de straat hangen. Ik ben van mening dat je ook heel laagdrempelig ontzettend veel kunt bereiken. Je wordt sterker, niet alleen lichamelijk, maar ook je geest. We wandelen. We zijn bezig met de basisdingen zoals techniek, ademhaling en alles. Maar ondertussen genieten we van de natuur. Goeie bal, Sam. Kom maar, troef je broer. Voetbal is eigenlijk voor mij een medicijn. Want ik heb veel dingen meegemaakt in mijn eigen land. En als ik voetbal, dan vergeet ik zulke dingen. Of wat ik meegemaakt heb, dan gewoon... Je lichaam wordt fris. Dan ga je douchen, lekker douchen. Adem je diep, dan alle stress weg. Dus daarom noem ik het een soort van medicijn. Wat vond ik... Ik denk dat het heel belangrijk is dat als je in een ander land komt, dat er mensen zijn die je helpen, die je welkom laten voelen. Die gewoon het gevoel geven dat je er ook bij kan en mag horen. En ik zie nu gewoon dat er meer interactie is. En dat was in het begin niet. Dus hij voelt zich steeds vrijer om inderdaad, om zichzelf te kunnen zijn. إذا أنا حاسة بالغربة الكاراتيه رح تهون القصة علي. والكاراتيه هي بتعطيني القوة، بتعطيني ثقة بالنفس. Lekker jongen!